De Lindenbergers schrokken van het feit dat de Turkse Federatie Nederland, een extreemrechtse partij, een bijeenkomst heeft kunnen organiseren in het cultureel centrum. Vanwege het fascistisch karakter en de aanhangers die op de herdenking afkwamen, baalde de Lindenberg enorm van hun komst. Wij voelen ons hier heel vervelend bij en distancieren ons met klem van de inhoud van de bijeenkomst van, wat nu blijkt, de Turkse Federatie Nederland. Dit is niet het beleid dat de Lindenberg voert en dit soort bijeenkomsten hoort niet in het Nijmeegs Huis voor de Kunsten thuis. Aldus een woordvoerster van het cultureel centrum.